Ik heb met de semafoon gebeld naar de Albert en hij heeft artillerie beloofd, zo mannen. Ah, de pizza is daar. Wij zullen de afwezige Kaar beschermen. Hallo? Hallo? Was het de Luigi? PostNL, zo laat. Ik ben vrij zeker dat er gewoon duimspijkers in dat doosje zitten. Wat? Ja, duimspijkers via bol.com. Maar zo met een reeks andere shit. Ja, die duimspijkers zijn niet voorradig. Dus ze sturen dan alles eerst en dan achteraf sturen ze die duimspijkers. Hey, maar ik vind dat goed, want ik heb ooit eens een bestelling van €300 bij de Tomman geplaatst en mijn gitaarsnaren zaten er niet bij. Ze zeiden dat is niet voorradig, dan hebben ze het gewoon niet opgestuurd. Ik zei, ja, maar stuur dat gewoon na. Ah ja, maar dat kost extra. Ik zeg, nee, stuur dat gratis. Dat vind ik ook tenminste. Oh, moffen! Hey, moffen rechts! Défendez, libérez! Niet op die Attrapez l'ennemi! Et pour les flamands, la même chose, hein, chef. C'est pour la flamand la même chose. Allez, baïonnette! Voilà, kijk. Dat was Kaar, leefde jij nog? Nee. Mooi, kijk. Beetje naar rechts. Ja, naar boven en naar links. Zie je zijn silhouet hier niet? Oh, wauw. Jij moet het rensje kleren, want er zitten er weer een paar vast of zo. Ah, hier zit hem. Easy. Geef hem eens een klopje. Nee, we gaan ons hier zetten. Allee, volg de chef. L'ennemi va arriver par là. L'ennemi. Als zij nu in onze rug komen, dan zijn we wel vrij gejost, hè, chef. Dat is niet waar, we zijn met 3. Eén van ons 3 kan altijd een beetje onze rug verdedigen. Daar is Frankrijk. Ik zie Duitsers, jongens. Ik ook, chef. Maar ze zijn nog vers, hè. Nog zeer ver. Dat begint al te lukken. Die zijn al dichterbij, hè, maat. Ik zie geen klote chef. Ik ook niet, jongen, maar ik ga artillerie inroepen. Peut-être artillerie. Ik heb dat gevraagd, Albert heeft beloofd. En als Albert iets belooft, die komt zijn beloftes na. Meen dat. Nee. Telkens als ze beloofde dat hem troepen ging sturen, als de Britten vroegen van gaat ons verdedigen, zei hem ja, maar hij deed het niet. Hij zei ja, maar hij had geen flauw idee van hoeveel troepen dat hem had. En ook, hij zei Belgen verdedigen. Wij vallen niet aan, want wij blijven neutraal. Maar hij verstond misschien geen Engels. Alhoewel, hij was familie van de Engelse koning. Misschien zal hem toch wel een beetje how do you do gezegd hebben. Zeg, wie is er dood? Ik Kaar. Ah, ons machinegeweer is buiten actie. Ah, dat is goed dat ik dat weet. ben ik het machinegeweer. Jij zei het machinegeweer, joh. Ik zal mijn machinegeweer dan pakken. Wie zijn idee was het van hier overal prikkeldraad te leggen, chef? De Duitsers. Zij zijn begonnen. Wij volgen gewoon een model. Het enige wat dat wij gedaan hebben is de prikkeldraad naar achteren opgeschoven. We zijn begonnen in Luik. Het is dat. Ze gaan langs de rechterflank aanvallen, zegt mijn voorgevoel op mijn minimap mee. We gaan even hier in het midden hergroeperen. Ze gaan aan de rechterflank proberen aanvallen. Dat wil zeggen, als wij aan hun rechterkant willen aanvallen, moeten wij van links schieten. Ik zie Duitser, chef. Ik zie ook Duitsers, jongen, kijk. Ik zie geen dosje. Ik zou hier komen verdedigen met uw machinegeweer, jongen. Ik ben hier. Ah, is goed, jongen. Oei, je krijgt schoten. Ah, ze weten Oei, wel dat je ik bent al, zit. ja, je bent al dood.